Zeg Henry, weer in een heel bijzonder gezelschap, hè? Het is altijd gezellig als we met z'n drieën op pad zijn. En inderdaad, we zijn weer met Henny en Kobus. Leuk. Kobus heeft voor zijn oeuvre nu ook een gouden viool gekregen. Hij heeft hem ook opgespeld. Je ziet het wel met steentjes. Hij zegt dat ze echt zijn. Ik vraag hem een beetje af, maar we gaan dat controleren na vandaag, Kobus. Dat is goed. Mag, ja. Dat mag. Ja. Nou, Henny die houdt van heel veel dingen, maar hij houdt niet van carnaval en hij houdt niet van WK. Dus ja, dat zijn dingen die ik dan helaas solo moet doen. Alhoewel het misschien wel leuk geweest was als Henny ook oranje haar had gehad. Maar hij heeft haar lang genoeg natuurlijk. Zeg Henny, hoe gaat het met jou? Je hebt je nieuwe single? Pagliazzo, nou, het gaat heel goed. TV Oranje doet er gelukkig heel veel aan. Ik wil graag een discussie aan met NL waarom die niet gedraaid gaat worden. Omdat ze dus een bepaald streven hebben om alleen maar plezierige en carnavalsliedjes te draaien. En schijnbaar het serieuze repertoire niet mag. Schijnbaar kunnen de mensen daar slechter bij strijken of wat minder actief zijn op de stijgers. Dus vandaar dat we zulke platen niet gedraaid gaan worden. Dus ik wil graag met NL in discussie waarom jullie die niet draaien. Want het is gewoon een fantastische plaat. Zeg Kobus, kan je ze in de toekomst weer bij elkaar brengen? Ja, nou dat gaat nou toch gebeuren met Malababbe. Ja. Dus dat is weer een duet en dan ik zelf weer met de viool. Dus, maar dat moet ook zo blijven hoe het nu gaat. Het moet ook maar we moeten elkaar ook niet te vaak zien. Man. Nou, Malababbe hebben we in een nieuw jasje gestoken. Een beetje een jasje, een zigeunerjasje. Met viool erin, daarom doet Kobus er ook aan mee. Misschien wel leuk om te vertellen is dat we nog wat duetten hebben opgenomen die op de plank liggen. Zoals Je loog tegen mij van Drukwerk. Die hebben we ook in zo'n vorm opgenomen. Nou ja, Malababbe is de eerste die de aftrap gaat doen van de duetten weer. De Nacht is mijn leven is natuurlijk een duet geweest die goed heeft gedaan bij een heleboel zenders. Ook bij Radio NL hebben ze die heel veel gedraaid. Waar ik heel blij om ben. Dus Radio NL doet er zeker wel wat aan. En ja, nou, we hopen dat met Malababbe hetzelfde succes is als met De Nacht is mijn leven.